Het leven is een feest, maar je moet zelf de slingers ophangen. Dat geldt ook voor de winter, die een beetje kleurloos is, maar je kunt er zelf kleuren aan brengen. Ja, er zijn heel veel planten die in de winter groen blijven en die zelfs bloeien of heel vroeg in het voorjaar gaan bloeien. Dus het hoeft niet saai te zijn. Ja, wat gaan we doen? We gaan 3 verschillende combinaties opmaken met planten die in de winter mooi zijn of in het hele vroege voorjaar al gaan bloeien. Dus ik heb voor jou een geel-witte combinatie. De Aucuba, de Euonymus, de Camellia die heel vroeg in het voorjaar mooi gaat bloeien en een witte Skimmia. Wat hebben we nog meer? Een Helleborus mag natuurlijk niet ontbreken. Hier komt een witte combinatie in en hier komt rood-roze. En dan hebben we ook nog een paarse Helleborus erbij. En een Gautheria die mooie rode besjes heeft. En een Leucothoe die mooie rode blaadjes heeft. Dus zo krijg je toch wat kleur in de winter. Potten zijn uiteraard weer gevuld. Er zit onderin een laag hydrokorrels zodat het water kan aflopen. En dan goede potgrond erin die echt geschikt is voor potten. Je maakt dadelijk een opening. Maar je ziet hier zit een ruimte tussen de pot die erin staat en de mand zelf. Want anders valt alle potgrond er tussendoor. Dus je mag de planten ook een beetje de kleinere wat schuim wegzetten. Dan valt het er mooi overheen. Dus dat de pot toch mooi gevuld lijkt. Potten er voorzichtig afhalen. Je kunt de wortels een beetje lostrekken dat die weer de weg verder vinden. Ik vind de Camellia altijd zo mooi. Die begint altijd vroeg in het voorjaar volop mooie bloemen te geven. Dus dan heb je meteen kleur. Ja, en de Helleborus die wordt niet voor niks in het Nederlands kersroos genoemd. Want die bloeit dus de hele winter door. En die is er tegenwoordig in zoveel verschillende soorten. Dit zijn nou wat kleinere, maar er zijn ook hele grote. Ja. En de Camellia die kan... Deze? Ja, die kan in februari, als het weer mooi is, kan die al beginnen met bloeien. Het nadeel kan wel zijn als er daarna nog een vorstperiode komt dat de bloemen dan afvallen. Maar als het gunstig is, dan bloeit hij tot aan het voorjaar. Nou, deze wordt dadelijk lekker rood-roze. Dus die is al klaar. En dan hebben we nog een mooie witte combinatie. Maar even over die tip van net, hè. Je zei iets schuin, zeg je? Of hoe ja, moet je een dat beetje schuin. Zo zet je hem recht en als je hem dan een beetje zo zet. Dan kan hij naar buiten. Naar buiten. Mooi, ja. Precies. Ja. Oké, dankjewel. Ja, en deze Euonymus, die is er dus ook. Je hebt hem met geel bondblad, dit is met wit bondblad en hier zit hij in, ja, ook weer geel-groen, maar dan wat kleiner blad. Dus daar kun je ook hele leuke combinaties mee maken. En als het echt heel erg lang droog is, dan hoef je maar een heel klein beetje water bij te geven. Maar een plant gaat automatisch wat meer in rust in de winter. Dus denk je het is te droog, geef dan een beetje water. Niet meteen heel erg veel. Je kunt het beter bijgeven als dat je in één keer te veel geeft. Ja, en zo zie je dus dat je toch wat kleur kunt hebben in je potten in de winter.